Nou, we beginnen mei, als het goed is, Simone. Regionaal is de trend, regionale omroep is natuurlijk al jaren de trend. En als regionale omroep Friesland, hebben we een skofkelin een oproep dienen om meesken thuis. Wat ben je een plan voor 2011? Nou, iemand voor mensen niet mij een mail reageerde, wie Rob Dujardin, Zwitser, psycholoog, violist. Hij werkt in Amsterdam, maar hij viel hem eigenlijk vol meer Fries. Hij spreekt beter Fries als de meeste Zwitsers dat toch? In elk geval beter Fries als ik Frans toch? Welkom, Rob. Ja, dankjewel, Erik. Ja, welkom. Door heeft reageerd met een plan, met een toneelstuk eigenlijk. Hij heeft een toneelstuk schreeuwen. Ja, dat klopt. Ik heb een toneelstuk schreeuwen. Dat is begonnen eens met een cursus Fries. Wij moesten een recensie schrijven over een boek, maar ik had net zo van het lezen. Zo. En ik dacht, nou, kan ik een recensie schrijven van gewoon samen. En nou, dat is uiteindelijk een toneelstuk. En het was zo goed dat ze zijn van dat toneelstuk, dat mag je op een plank brengen. Ja. Nou, eerst is dat dus uitgekomen in dat ENSAF wordt hinnen. ENSAF, het Fries Literair Tijdschrift. Ja. En nou zou ik het heel graag willen dat er een toneelvereniging is die dat uitvieren willen zou. Nou, eventjes, ik heb het de synopsis, hè, de geervetting, de hek lezen. En dat gaat er eigenlijk over. Dat Klaas Jansma, we kennen hem al, ja, de Klaas Jansma, die wennet in dit stuk in Zwitserland en maakt naar een verzorgingshuis. Correct, ja. Dat is alleen het is niet us Klaas Jansma. Nee, dat zou je wel denken, maar dat is net zo. Ja. Die had dezelfde namen. Zo. En Likas bij mij vragen mensen mij nog heel tijd van, nou, waar komt wij? Nou, bij hem, hij giet gewoon Klaas Jansma en die mensen vragen heel tijd van, hey Klaas, van het scootje Sille, wist je, van het scootje Sille. Nou, hij had er een beetje zien nog doen en hij dacht, nou, liet ik naar Zwitserland daar verhoezen. En dat wordt net een soort zieltek wel eens. Nee. Nou, in Zwitserland dan vragen ze alle jaar hem van, waar komt wij? Ja, dus dat vond ik wel aardig. En Klaas moest inburgeren, kreeg zijn sto. Jullie kan inburgeren best. Correct. En Klaas vindt dat ook zo aardig om in Zwitserland in te burgeren. Maar nu wordt er 80 en zijn zus, die vindt het nog in Friesland en die vindt dat er eens naar een verzorgingstehuis moet. Hij wil dat net. En ze zei, nou, wist wat? Als de hele familie naar Zwitserland daar komt voor een grootfeest, een jaartje, met alle jaar sketches en muziek en van alles. En we doen echt die hele leven in een feest. Dan zoest je dan rijwijzen om naar het verzorgingstehuis te willen. En hij... Vertel net hoe het oude rent. Leven er een beetje de spanning erin waren. De geervetting, de synopsis, staat op die site. Die projecteren we nog even op uw scherm, als het goed is. www.robdujardin.nl. En daar kan mensen reageren dat ze mij van willen. Omdat het toneelstuk dat nog komen moet. Correct, ja. Mensen kunnen dus op mijn site www.robdujardin.nl Shen, daar staat ook het hele stuk, daar kunnen ze naar Shen. Ik moet wel zeggen, het is een absurdistisch stuk. Dada. Ja, Dada-san, nou dat sluit eens neer op, nee. Maar dat is wel, er zit wel, nevens mij, het is wel een aardig stuk met een protte, Frieske karakters. Ik ken haast niet hoor, als Rob Dujardin uit Zwitserland daar speelt, dan mag het wel hartstikke in de Fries wezen. Hey, ik hoop dat er een heel veel mensen binnen die reageren. Dat zal ongetwijfeld gebeuren. Die sitenamen is ik nog wel even op uw site om te lezen. En heel veel succes ermee. Tegen dank, Erik. En volg ook een sign. Zeg ja.